Internet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Goedemorgen. Ja, morgen minister. U was in een interview al moet ik zeggen, makkelijk over het klimaat van de politieagenten. Wat hebt u precies bedoeld? Laat mij alvast de gemeenschap groeten. Yes. Ik begrijp uw vraag niet. En is het zo dus dat u misschien anders bedoeld had gezegd, dus dat er verkrachting heeft plaatsgevonden op een bureau? Had u anders bedoeld? Ondertussen is dus gebleken dat het een zaak van een case van een ding is, een groepsseks en geen verkrachting. Kijk, de informatie moet je brengen zoals het er is. Zonder daar een bepaalde een bepaalde label erop te plakken. Wat gebeurt, is gebeurd. Het is van als organisatie. Hoe ga je daarmee om? Welke correctiemaatregelen tref je? En daarop focus ik. Wordt het van de politie hierdoor geschaad door dit soort zaken? Sowieso. Ik bedoel van de gemeenschap staat niet daarop te wachten. Maar nogmaals, ik begrijp de mensen. Het zijn allemaal mensen met zwakheden. Maar dat wil niet zeggen dat er dus serieuze maatregelen getroffen moeten worden die kunnen voorkomen dat dit zich herhaalt.
Minister, wat is het algemeen beeld dat u nu hebt over het veiligheidsvraagstuk in ons land? Ik wil voorzichtig stellen dat het de goede kant op gaat. De monitoring is goed. Hier en daar heb je nog wel wat beroepingen. Gisteren bijvoorbeeld hebben we een ernstige beroeping gehad met gewapende personen. We proberen dat zoveel mogelijk te voorkomen. Nogmaals, het hebben van meer logistieke mogelijkheden, dat maakt eigenlijk de preventie, het houden van roadblocks, het uitvoeren van verkeersacties, dat maakt het beter mogelijk. Toch om al die activiteiten te ontplooien die er moeten zijn. Misschien moet je naar het binnenland, dan kan je dat ook allemaal doen. Maar zaken als boten voor de rivier, ATV's voor onbegaanbare terreinen, dat alles is ook nodig. Wat is de bijdrage die de politie levert in verband met de aanstaande verkiezingen? Dat is de veiligheid die ze gewend zijn te leveren in verband met de verkiezingen. En dat bijvoorbeeld op alle stembureaus de politie erbij is, zij het in het binnenland, waar dan ook, dat de politie altijd daar is. Er is ook een ordendienst die, als ik mij niet vergis, recentelijk is geïnstalleerd. En die werkt ook, met de politie op het stembureau. Tot slot, bent u tevreden over wat u hebt kunnen neerzetten de afgelopen 4,5 jaar? En zijn er zaken die u nog graag van de grond had zien komen in deze regeertermijn? Sowieso, ik denk niet dat een minister echt ooit voor de 100% tevreden zal zijn. Er zijn natuurlijk zaken die we niet hebben kunnen afronden. Bijvoorbeeld het afbouwen van bepaalde politiebureaus. Ik denk bijvoorbeeld aan Stoelmanseiland. Ik denk aan Achoni daar in de buurt. Ik denk aan Jumu. En ik denk aan Koroni ook, waar we al jaren een politiebureau in aanbouw hebben. Dat is een van de zaken. Ja. En er zijn een paar zaken waarvan je zegt van, weet je hebt het niet kunnen afronden. En natuurlijk hebben we zaken kunnen mitigeren. Ik ben sowieso tevreden over de internationale samenwerking die er is. Die ik heb kunnen realiseren. Ja. Dank u wel, minister. Ik heb een vraag aan u. Dank u wel, minister. Dank u wel. Oké. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire?
ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No horno blo, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland.